Dia de Bandera is vandaag ook gevierd op het Rotterdamse World Port Tournament. Op het honkbaltoernooi had Curaçao een speciale tegenstander, namelijk Nederland. Wat het publiek mee moet krijgen is dat wij in de wijwereld leven. Dat we geloven in de wijwereld. En dat als je in elkaars talent gelooft en in elkaars kracht, dat je vanuit de wijwereld heel veel voor de ik-wereld van Curaçao, maar bijvoorbeeld ook van Nederland kan bereiken. Ik zou overigens wel een beeldverandering willen zien van Curaçao naar Nederland en van Nederland naar Curaçao. Weet je, we zijn allemaal hetzelfde. Opeens dat je die ook een beetje Curaçao is. Overal zie je Antillianen, eten, voedsel, vlaggen enzovoort. Natuurlijk voelt het een beetje heel erg thuis. Ik sprak de toernooidirecteur, die zei ook tegen mij van ik zou heel graag willen dat Curaçao betere publiciteit kreeg. Gaat Dia de Bandera daarbij helpen, denkt u? Zeker weten. We moeten meer nadruk leggen en in elke gemeente of bij buurthuizen ook kleine festijnen waar veel Antillianen wonen. Dat helpt zeker een beetje blij, want ze maken reclame, dus iedereen weet ervan. En zo kom je elkaar tegen. Ik denk van wel. Nu nog winnen van Nederland, hè? Dat hoop ik, ja. Het is gelijkwaardig. Maar de beste win, ik denk dat Curaçao. Deze meneer kreeg nog bijna gelijk. Curaçao kwam op voorsprong, maar verloor uiteindelijk naar verlenging met 10-7.